La transformation digitale est une priorité dans le programme stratégique 2020-2024 du gouvernement fédéral. Il souhaite, entre autres, accélérer la digitalisation de ses services. Le SPF Justice a déjà pris une série d'initiatives et a maintenant élaboré une stratégie pour assurer une approche intégrée dans tous les départements. Dit begint van het opbouwen van het digitaal dossier, van het koppelen van bepaalde bouwstenen die dat digitaal dossier voeden. Dan denk ik bijvoorbeeld aan het e-deposit systeem dat toelaat van digitale stukken neer te leggen in een zaak. Maar evengoed om te maken dat de flow die van de politie komt in elektronische PV's, dat we die inderdaad kunnen gaan integreren. Maar evengoed moeten wij onze werkomgeving voor onze mensen behoorlijk gaan moderniseren. En dan heeft dat ook te zien met materiaal, laptops, schermen, maken dat dat volledig uitgerust is. We gaan ook die digitalisering proberen te versnellen en die ketengedachte gaan we maximaal proberen te gaan realiseren. Des projets informatiques ne vont pas de soi au sein d'une grande administration. La crise du coronavirus est clairement un levier qui crée un soutien pour la transformation digitale de la justice. La magistrature espère qu'une percée pourra être faite prochainement dans le dossier pénal digital. Als er één zaak is die de coronacrisis gebracht heeft, dat is de wil, dat is de motivatie, het engagement van de rechtbank om in de digitale wereld te stappen. Waar wij naartoe willen is één digitaal dossier. Wat bedoel ik daarmee? Een dossier dat van bij aanvang digitaal gemaakt wordt, digitaal wordt aangeleverd, bijvoorbeeld door een politiedienst die het procesverbaal aanmaakt, het ook op die manier kan doorsturen naar de parquetmagistraat, die het op zijn beurt op dezelfde manier kan doorsturen naar de rechtbank en dat in hetzelfde digitale dossier wordt verder gewerkt. Dus daar willen wij als rechtbank naartoe. Wij willen op een moderne manier werken, maar we willen ook op een vlotte manier werken. Il y a d'autres raisons pour lesquelles la justice est à un point de non-retour en matière de digitalisation. Les applications digitales seront essentielles pour que la direction des établissements pénitentiaires puisse remplir sa mission à l'avenir. In eerste instantie is het moment dat iemand opgesloten wordt, uit de maatschappij genomen wordt, in een gevangenis gestoken wordt, dan bevriest nogal wat rond die man zijn leven. En wij worden geacht die na een bepaalde periode, dat kan soms jaren duren, die terug aan de maatschappij terug te geven. Maar aan de snelheid waarmee onze maatschappij ontwikkelt, gaat die een achterstand hebben in wat er aan het gebeuren is, waardoor we in feite riskeren om een soort nieuwe vorm van analfabeten te kweken. Dan komen we bij de tweede trigger die daaraan gerelateerd is dat heel veel diensten in de maatschappij alleen nog maar digitaal toegankelijk zijn. Onze gedetineerden, degenen die dat kunnen en willen, die studeren ook. Maar meer en meer afstandsonderwijs is onderwijs dat ook digitaal onderwijs is. De middenjury bijvoorbeeld neemt alleen nog examens af via de digitale weg. We hebben op dit moment al 3 gevangenissen waar dat men een digitaal platform heeft op niveau van de cel. Waar gedetineerden nu al onder andere aan e-learning kunnen doen, in contact treden met de directie op digitale manier, stukken van hun dossier kunnen inkijken, hun agenda kunnen opvolgen. Dat wordt de toekomst voor alle gedetineerden in al onze gevangenissen. L'un des projets qui a pris forme pendant la crise du coronavirus est l'utilisation de la visioconférence au sein du SPF Justice. En plus des applications internes pour le personnel, les détenus peuvent de cette manière maintenir le contact avec leur famille. We hebben vooral geleerd dat de sociale contacten voor de gedetineerden die in de gevangenis verblijven ontzettend belangrijk zijn. De mate dat ze zich mens voelen, de mate dat ze zich nog een deel van een familie voelen, dat is zeer belangrijk. En het is ook niet alleen belangrijk voor de persoon in kwestie, maar het bepaalt ook mee de kansen of iemand na een gevangenisverblijf zal hervallen of buiten de gevangenis zal blijven. Als mensen in hun woonkamer kunnen kijken, dan maken ze terug een stukje deel uit van hun normale leven, van hun normale woon- en leefomgeving. En dat geeft toch wel een surplus. De plus, les services d'assistance qui n'avaient pas accès à la prison pouvaient mener des consultations via Cisco Webex. Et un certain nombre de tribunaux ont été équipés pour des audiences en visioconférence afin que les détenus puissent toujours assister à leur procès. Le système a été mis en place rapidement avec l'aide de Proximus, entre autres. We werden geconfronteerd met een uitzonderlijke situatie
En we hebben daar op een uitzonderlijke manier op gereageerd. Niet alleen de rechtbank, dit is ook gebeurd door de mensen van het gevangeniswezen. Dit is ook gebeurd door de advocatuur en dit is ook gebeurd door de mensen van de FOD-justitie. Er is heel creatief gezocht naar oplossingen. Die oplossingen zijn gevonden, die zijn voor veel verbetering vatbaar, maar het is constructief en het is inderdaad juist dat dit het begin is en hopelijk een mooi begin dat verder evolueert van videozittingen. Le ministre de la Justice, Van Quickenborne, veut continuer sur la même voie. Pour 2021, il prévoit des investissements dans l'équipement et des amendements à la législation pour rendre les séances vidéo légalement possibles. Corona heeft echt ervoor gezorgd dat iedereen beseft dat vandaag video en technologie de oplossingen zijn voor de uitdagingen van de toekomst. We gaan fors meer investeren. Vanaf volgend jaar komt er nieuwe apparatuur, nieuwe laptops voor videozittingen, ook 2 schermen voor de magistratuur. We gaan tientallen miljoenen euro's investeren in de digitalisering van justitie. En u zult zien dat we tegen 2024 echt wel stappen vooruit zullen gezet hebben. Proximus. Think possible.